Goedenavond. Buenas noches. Laten we onze Bijbelstudie beginnen. Vamos a empezar nuestro estudio bíblico. Vanavond gaan wij een Bijbelstudie geven over toevoegen aan uw geloof. Esta noche vamos a dar un estudio bíblico sobre añadir a nuestra fe. Het is een Bijbelstudie over wat u nodig hebt Esto es un estudio bíblico sobre lo que necesitamos om aan uw geloof toe te voegen. para añadir a nuestra fe. Praise God. Nou, laten we in onze Bijbel kijken naar 2 Petrus hoofdstuk 1. Vamos a ver en nuestra Biblia segunda de Pedro, 2 Petrus hoofdstuk 1, vers 5 tot en met 11. capítulo 1 del 9 al 11. Gij tot hetzelfde ook alle naarstigheid toebrengende, voeg bij uw geloof deugd en bij deugd kennis. Sorry, Vers nog een 5. keer, welke vers? 2 Petrus hoofdstuk 1, vers 5. Oh ya, 5. Vosotros también, poniendo toda diligencia por esto mismo, añadid a vuestra fe virtud, a la virtud conocimiento, En bij de kennis matigheid, en bij de matigheid leidzaamheid, en bij de leidzaamheid godzaligheid. al conocimiento dominio propio, al dominio propio paciencia, a la paciencia piedad, En bij de godzaligheid broederlijke liefde, en bij de broederlijke liefde, liefde jegens allen. y a la piedad afecto fraternal, y al afecto fraternal amor. En bij, want zo deze dingen bij u zijn en in u overvloedig zijn, zij zullen u niet ledig naar aan vruchtbaar laten in de kennis van onze Heer Jezus Christus. Porque si estas cosas están en vosotros y abundan, no os dejarán estar ociosos ni sin fruto, en cuanto al conocimiento de nuestro Señor Jesucristo. Want bij welke deze dingen niet zijn, die is blind, van verder niet ziende, hebben vergeten de reniging zijner vorige zonden. Porque el que no tiene estas cosas tiene la vista muy corta, es ciego, habiendo olvidado la purificación de sus antiguos pecados. Vers 10, daarom broeders benaast ik u te meer om uw roeping en verkiezing vast te maken, want dat doende zult gij nimmer meer struikelen. Por lo cual, hermanos, tanto más procurad hacer firme vuestra vocación y elección, porque haciendo estas cosas no caeréis jamás. Want alzo zal u rijkelijk toegevoegd worden de ingang in het eeuwige koninkrijk van onze Heer en zaligmaker Jezus Christus. Porque de esta manera os será otorgada amplia y generosa entrada en el reino eterno de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Praise God. Amén. Toevoegen aan uw geloof. Añadir a nuestra fe. Wat moet u toevoegen? ¿Qué te debemos añadir? Er zijn 7 dingen hier genoemd dat Petrus zegt dat u moet aan uw geloof toevoegen. Hay 7 cosas que son nombradas aquí en Pedro que necesitamos añadir a nuestra fe. Hij zegt dat deze 7 dingen moet in u zijn. Él dice que estas 7 cosas deben ser en nosotros. They moet in u zijn. Deben ser en nosotros. They zijn duik, Y esto es beginning bij vers. virtud, Ja. amén, Deugd, kennis, conocimiento, matigheid, dominio propio, leedzaamheid, paciencia, godzaligheid, piedad, broederlijke liefde afecto fraternal, en liefde jegens allen. De laatste, liefde jegens allen. Ja, broederlijke liefde en dan liefde jegens allen. y amor al prójimo. Staat dat zo in... Ja, amor, het is gewoon amor. Oké. Praise God. Amen. Halleluja. Hij zegt dat zij niet alleen in u moet zijn, Él dice que estas cosas no solo tienen que estar en ti, maar ook in u in overvloed moet zijn. que tienen que abundar en nosotros. Praise Amén. God. Halleluja. Het moet in u in overvloed zijn. Tienen que abundar en nosotros. Hij geeft ons ook een reden waarom u moet ze hebben. Y Él nos da una razón porque estas cosas tienen que estar en nosotros, porque And las all- debemos de tener. I'm sorry. Yeah. You want to repeat it? That's okay. No, it's okay. En ook wat gebeurt als u ze niet hebben. Y también qué pasa si no las tenemos. Praise God. Amén. Laten we kijken, waarom
hebben wij het nodig? Vamos a mirar por qué lo necesitamos. Waarom hebben wij deze dingen nodig? ¿Por qué necesitamos estas cosas? Nou, vers 8 vertelt ons waarom wij deze dingen moeten hebben. El verso 8 nos dice por qué necesitamos estas cosas. Het staat hier, het zegt dat u zal niet ledig zijn en ook niet onvruchtbaar zal zijn in de kennis van Jezus Christus. Debemos tener estas cosas porque no nos dejarán estar ociosos y ni sin fruto. Nou, wat betekent het om ledig te zijn? ¿Qué significa estar ocioso? ¿Qué significa? Ledig betekent eigenlijk de tegenovergestelde van vruchtbaar. Nog een keer. Ledig betekent de tegenovergestelde van vruchtbaar. Het is niet vruchtbaar dan. Ledig is niet vruchtbaar. Oh, ik begrijp het. Iets dat is ledig is niet vruchtbaar. Oh. Algo que está vacío no da fruto. Right. No sale algo de algo que está vacío. Het is niet productief. No es productivo. Amén. Praise God. Iemand die niet vooruit gaat in zijn geloof. Alguien que no sale adelante en su fe. Al deze dingen zijn in u. Dat betekent dat u, als deze dingen zijn in u. Si todas estas cosas están en usted, Dat betekent dat u niet onproductief zal zijn. Als al deze dingen dat u heeft toegevoegd aan uw geloof, zal in u zijn. si todas estas cosas que tú has añadido a tu fe, Dat betekent dat u niet onproductief zal zijn. si todas estas cosas que tú has añadido a tu fe no están, entonces tú serás una persona no productiva, no producirás nada. Dat u zal vooruit gaan in uw geloof. Oh. Vooruit gaan. Ok, ya. No, sorry, si tú tienes todas estas cosas en tu fe, tú serás productivo y entonces avanzarás en tu fe. Perdón. Uw geestelijke groei is niet door jaren gekregen. Dus door uw geestelijke groei is niet. Ya. Ja. Durante los años, tu crecimiento espiritual no ha avanzado. Het neemt tijd om te groeien, dat is zo. Het neemt tijd om te Es groeien. cierto que tú necesitas tiempo para poder crecer, Maar tijd in itself heeft geen invloed op uw groei. pero el tiempo como tal no tiene influencia en ti para crecer. Amén. Er zijn mensen die jaren in de kerk zijn geweest, Hay personas que por años han estado en la iglesia, maar hebben nooit gegroeid. pero nunca han crecido. They hebben heel veel jaren in de kerk gezeten Y han estado por muchos años en la iglesia, en die zijn niet veranderd. pero no han cambiado. Praise God. Amen. Alleen omdat je bent in de kerk betekent niet dat je gaat groeien. Que tú estés sentado en la silla, que tú estés en la iglesia, no significa que tú vayas a crecer. Je moet studeren en laat het woord een effect op je hebben. Amén. Ja. Tú tienes que leer la palabra y dejar que la palabra tenga un efecto en ti. Amén. Je moet jezelf ontwikkelen door het woord van God en zijn geest. Tú tienes que crecer tú mismo por medio de la palabra y su espíritu. Amen. Laten we kijken naar Efezers. Amén. Vamos a mirar a Efesios. Efezers hoofdstuk 4. Efesios capítulo 4, Vers 11. capítulo 11. Efezers hoofdstuk 4 vers 11 tot en met 15. Ik geloof het is. Efesios capítulo 4, 11 al 15. Dezelfde heeft gegeven sommigen tot apostelen, en sommigen tot profeten, en sommigen tot evangelisten, en sommigen tot herders en leraars. Y él mismo constituyó a unos apóstoles, a otros profetas, a otros evangelistas, a otros pastores y maestros. Nou, hij vertelt ons waarom hij heeft ons dat gegeven. Él nos está explicando por qué nos ha dado esto. In vers 12, hij geeft ons waarom hij heeft dat gedaan. Y en el verso 12 nos da la respuesta, por qué lo ha hecho. Hij heeft ons al deze mensen gegeven tot de vermaging der heiligen, tot de werk der bediening, tot opbouwing des lichaams van Christus. A fin de perfeccionar a los santos para la obra del ministerio, para la edificación del cuerpo de Cristo. Totdat wij allen zullen komen tot
de eenigheid des geloofs en de kennis van de Zoon Gods, tot een volkomen man, tot de maat van grootte der volheid van Christus. hasta que todos lleguemos a la unidad de la fe y del conocimiento del Hijo de Dios, a un varón perfecto, a la medida de la estatura de la plenitud de Cristo. God heeft al deze bedieningen gegeven, zodat wij zal tot eenheid geloof komen. Él nos ha dado todas estas cosas, todas estas ayudas para que lleguemos a una unidad. Amen. Amén. Het is God's doel dat wij worden één in geloof. Ah, His doel, his es el purpose. fin de Dios que todos lleguemos hasta the do, is that what? It's God's purpose, Ja. God's doel, dat wij tot eenheid in geloof komen. Ya. Es el propósito de Dios que todos lleguemos hasta a esta unidad por la fe. Vers Amén. 14, omdat wij niet meer kinderen zouden zijn die als de vloed bewogen en omgevoerd worden met alle wonderleer door de bedriegerij der mensen, door arglistigheid om listiglijk en tot dwaling te brengen. Para que ya no seamos niños fluctuantes, llevados por doquiera, de todo viento de doctrina, por estratagema de hombres para engañar, que emplean con astucia las artimañas del error. Halleluja. Amén. Praise God, praise God. God heeft deze bedieningen aan ons gegeven, zodat wij niet meer kinderen zal zijn. Él nos ha dado todas estas cosas, todos estos propiedades, digámoslo así, para que nosotros no seamos más niños en la fe. Maar de waarheid betrachten in liefde, alle zin zouden opwassen in hem, die het hoofd is, namelijk Christus. Vers 15. Ya. Sino que siendo la verdad en amor, crezcamos en todo en aquel que es la cabeza, esto es Cristo. Het is heel belangrijk dat wij de waarheid geeft in liefde. Es muy importante que nosotros demos la verdad en amor. Het is niet de bedoeling dat wij klop op je donder geven. El propósito no es que nos demos golpes de cabeza, Je wil liefde aan, je wil de waarheid geven met liefde. sino que demos la verdad con amor. Maar soms, net als je kind, moet je ook een pakslag geven met liefde. Pero a veces, como un niño, también es necesario que te den una palmadita con amor, Je disciplineert je kinderen met liefde. porque estás disciplinando tus hijos con amor. Zo alles moet melk gedaan worden met liefde. Entonces todo tiene que ser hecho con amor. God heeft de kerk gegeven deze mensen in de bediening El Señor ha puesto todas estas personas en el servicio om ons te helpen groeien. para ayudarnos a crecer, U hebt iemand nodig om de weg te wezen. porque necesitamos a alguien que nos guíe, que nos enseñe el camino, Om u te leren wat de Bijbel zegt. para Praise que nos God. muestre qué dice la Biblia. Het doel Amén. is eenheid te krijgen aan elkaar in de kerk. Y el propósito es conseguir unidad en la iglesia, De vijand probeert ons te verdelen. porque el enemigo trata de separarnos. En God wil dat wij één worden in de gemeente. Y el enemigo quiere que todos seamos unidad en la iglesia. Praise God. Amen. Jezus heeft ons gewaarschuwd. Y el Señor Jesús nos advirtió, Een huis verdeeld kan niet staan. una casa dividida no se puede mantener. Halleluja. Amen. Dat is wat Satan probeert te doen in de gemeente. Y esto es lo que Satán trata de hacer en la iglesia. Hij probeert de mensen verdeling te komen tussen de mensen. Y él trata que haya una separación entre la gente, De woord exact was oneenigheid te komen. que in de no mensen. haya desunidad entre los hermanos, En God wil eenigheid brengen in de y el gemeente. Señor quiere unidad. Praise God. Amen. Praise God. Wij hebben de kerk nodig. Necesitamos la iglesia. Maar jammer genoeg, er zijn mensen die denken die zij de kerk niet nodig hebben. Pero lastimosamente hay gente que piensa que no necesitamos gente, que no Ah, necesitamos la iglesia, perdón. Ik heb de kerk niet nodig. Yo no necesito la Ik iglesia. wil thuis zitten en de Bijbel lezen. Yo puedo sentarme en mi casa y leer la Biblia, Als dat zo was, pero si eso fuera así, waarom heeft God al deze mensen aan de kerk gegeven?
Si eso fuera así, ¿para qué Dios entonces dio todas estas personas en servicio? Al deze bedieningen aan de kerk gegeven. Porque dio todas estas personas en servicio para nosotros. Het is niet de bedoeling dat je thuis zit en je Bijbel leest en El geen propo- contact in de kerk Sorry. hebt. El propósito no es que tú vayas y te sientes en tu casa, leas tu Biblia y no tengas contacto con tus hermanos. Laten we kijken naar Romeinen hoofdstuk 10 vers 17. Vamos a mirar a Romanos, Romeinen hoofdstuk 10. Romanos 10, Romeinen hoofdstuk 10 vers 17. Romanos 10, versos 17. Zo is dan het geloof uit het gehoor en het gehoor door het woord Gods. Así que la fe es por el oír y el oír por la palabra de Dios. Amén. Je gaat dat van mij leren. oké? Praise God. Halleluja. Amen. Je gaat mij vaak dit horen zeggen. Praise God. Sí, porque lo oímos muchas veces decir del hermano White. Is zo waar. Porque es tan cierto, Je geloof komt uit het horen van het woord van God. porque tu fe viene del oír de la palabra. Als je wil geloof hebben, moet je naar de kerk komen. Y si tú quieres tener fe, tienes que ir a la iglesia. Je kunt geen geloof krijgen als je thuis zit. Tú no puedes tener fe si tú te quedas sentado en tu casa. Praise God. You have Amen. de kerk nodig om te groeien. Tú necesitas la iglesia para crecer. Maar het komt niet door aanwezig te zijn. Het komt Pero- niet door alleen aanwezig te zijn. Pero esto no viene solamente de venir a la iglesia y sentarte, de tu Maar je- presencia, Maar je moet ook participeren. Praise pero God. también tienes que participar. Hallelujah. Amén. Nou, excuse me. Wat betekent het om vruchtbaar te zijn? ¿Qué significa ser un fructífero? Ja. No dar fruto. We hebben gesproken over eigenlijk wat onvruchtbaar is. En we hebben gesproken over wat het is om onvruchtbaar te zijn. ¿Vruchtbaar of We hebben onvruchtbaar? net gesproken over wat het is om onvruchtbaar te zijn. Acabamos de hablar de qué es no ser productivo En nu gaan we spreken over de tegenovergestelde, welke is vruchtbaar. y ahora entonces vamos a hablar de lo contrario, que es ser fructífero. All right? Praise God. Amen. Vruchtbaar betekent om productief te zijn. Ser fructífero significa ser productivo, producir cosas. Dat, ik geloof dat wij moeten vruchtbaar zijn in ons geloof. Yo creo que nosotros debemos ser productivos en nuestra fe Dat is de geestelijke kant van het. y este es el lado espiritual de esto. Vruchtbaar in onze wandel. Ser productivos en nuestro camino Dat heeft te maken met onze werken dat wij doen voor de Heer. y esto tiene que ver con el trabajo que hacemos para la iglesia. En vruchtbaar in onze vruchtbaar in onze evangelisatie. Y ser productivos en nuestra evangelización, Hoe wij anderen bereiken met het evangelie. como nosotros conseguimos convencemos a las otras personas con el evangelio. Amén. Wat betekent het om vruchtbaar in geloof te zijn? ¿Qué significa ser productivo en la fe? In Galaten hoofdstuk 5, Galaten hoofdstuk 5, En Gálatas capítulo 5, vers 22, capítulo 22, staat hier geschreven, maar de vrucht des geestes is liefde, blijdschap, vrede, langmoedigheid, goedertierenheid, goedheid, geloof, zachtmoedigheid en matigheid. mas el fruto del Espíritu es amor, gozo, paz, paciencia, benignidad, bondad, fe. God geeft ons zijn geest El Señor nos da su Espíritu en het geeft ons vrucht. y entonces eso nos da fruto. Er is alleen één vrucht. Y solo hay un fruto. En van dit geest kregen wij een maat van liefde en blijdschap en vrede. Y, Een maat, een maat ya, is, y de este espíritu nosotros recibimos una porción, una pequeña porción de amor, de gozo, de paz, de paciencia, de benignidad, de bondad, de fe. al deze dingen dat zijn hier genoemd. Todas estas cosas que están nombradas aquí. Het is niet dat je krijgt alleen één van deze dingen. No es que tú solo recibas una de estas Wanneer cosas. u heeft de geest van God gekregen, Cuando tú recibes el Espíritu de Dios, je krijgt al dit.
Tú recibes todo eso. Maar hij Amén. geeft het u in een maat. Pero esto te es dado en una porción. En het is de bedoeling dat het zal in u groeien. Y el propósito es que esto crezca en ti. Het is net als wanneer u een appel eet. Es como cuando tú te comes una manzana. Wanneer je neemt een hap van de appel, Cuando tú la muerdes, je krijgt een beetje suiker, tú recibes un poquito de azúcar, een maat van, dat is een beetje vitaminetjes, una pequeña porción de vitaminas, een beetje water. una pequeña porción de agua, Maar het is nog steeds één appel. pero todavía es una manzana. En het is hetzelfde met de geest van God. Y es lo mismo con el Espíritu de Dios. Wanneer God voelt u met de geest van God, Cuando el Señor nos llena con su Espíritu Santo, u krijgt al deze dingen. recibimos todas estas cosas. En het is de bedoeling dat hij zal ontwikkelen in je leven. Y el propósito es que esto crezca en tu vida, Dat het wordt vruchtbaar in u. que esto sea productivo en ti, Dat je liefde zal groeien. que tu amor crezca, Je blijdschap zal groeien. que tu gozo Dat crezca, al deze dingen dat zijn hier genoemd zal in u groeien. que todas estas cosas que son nombradas aquí crezcan. En dat zal gebeuren als u aan je geloof zal toevoegen. Y esto pasará si tú añades todas estas cosas a tu fe. Nou zegt hier, ik zei ook dat je moet ook vruchtbaar zijn in werken. Bueno, yo también dije, tienes que ser productivo en tu trabajo. Wat betekent het om vruchtbaar te zijn in werken? ¿Qué significa ser productivo en el trabajo? In Matthäus hoofdstuk 3, Mateos, el trabajo para el Señor. Mateos Aleluya. 3, Mateo, perdón. Matthäus hoofdstuk 3, vers 7 tot en met 10. Mateo capítulo 3 del 7 al 10. Ja, Matthäus hoofdstuk 3, Amen. vers 7 tot 10. Amén. Om een vers goed te begrijpen. Om een vers goed. Para poder entender bien este versículo, Soms moet je wel een beetje ervoor en een beetje erna lezen om dat vers te begrijpen. amén. A veces necesitamos leer un poquito antes y un poquito después para poder entender bien el verso. De vers dat ik wil enkel lezen is vers 9 en 10. El verso que yo realmente quiero leer es el 9 y el 10. Maar om 9 en 10 te begrijpen Pero moet je para vers 7 en 8 lezen. Sorry. Pero para poder entender el verso 9 y 10 tienes que leer el 8 y el 7. Laten we de vers 7 en 8 lezen. En hij dan ziende vielen van de Ferzien en Sadduceeën tot zijn doop gekomen, sprak tot hen, gij dat is een moeilijk woord, aderen gebroedelsel, wie heeft u aangewezen tot vlieden van de toekomende toorn? Amén. Vamos a leer el 7. Al ver él que muchos de los fariseos y de los saduceos venían a su bautismo, les decía, generación de víboras, ¿quién os enseñó a huir de la ira venidera? Breng dan vruchten voort der bekering waardig. Haced pues frutos dignos de arrepentimiento. Praise God. Amen. Hij vroeg hun om te bewijzen dat hij het zijn bekeerd. Él nos preguntaba que mostráramos nuestro arrepentimiento, que lo Laat manifestáramos. mij uw werken zien. Déjame ver tus obras. Ik bewijs aan mij dat u bent veranderd. Pruébame de que has cambiado. En dan ik zal u dopen. Y entonces yo te bautizaré. Praise God. En hij Amen. noemt dat de vruchten van bekering. Y él nombró eso los frutos del arrepentimiento. Nou, ik heb dat gelezen om 9 en 10 uit te leggen. Bueno, he leído esto para poder explicar el 9 y el 10. Dan zegt hij wel tegen hun, en mij niet bij uzelf te zeggen, wij hebben Abraham tot ons vader. Want ik zeg u, dat God zelf uit deze stenen Abrahams kinderen kan verwekken. Y no penséis decir dentro de vosotros mismos, Abraham tenemos por padre, porque yo os digo, Dios puede levantar hijos de Abraham aún de estas piedras. They dacht that they had iets, that they were belangrijk omdat they were Abraham's kinderen. Nosotros pensamos que ellos eran importantes porque ellos eran los hijos de Abraham. Je kan wel de zoon van een voorganger zijn. Tú puedes ser el hijo de un pastor, Je kan wel de schoonbroer van de president van die organisatie. tú puedes ser el cuñado del presidente de la organización.
Het maakt niet uit, je moet op dezelfde manier gered worden. Amén. Eso no importa porque tú tienes que ser salvado de la misma manera. Het maakt niet uit wie je kent hier, Esto no importa quién eres aquí. maar als je kent de Heer Jezus Christus, praise Amén. God. Pero es si tú conoces al Señor Jesucristo. Hallelujah, praise Amen, God. halleluja. Vers 10, en ook is al reden de beel aan de wortel der bomen gelegd. Alle bomen dan die geen goede vrucht voortbrengt, worden uitgehouden en in het vuur geworpen. Y ya también el hecho está puesta a la raíz de los árboles. Por tanto, todo árbol que no da buen fruto es cortado y echado en el fuego. Zo we weten wat vrucht hij spreekt over hier. We weten welke voor vrucht hij spreekt over hier. Entonces sabemos qué tipo de fruto él está hablando aquí. Hij was bezig te praten over werken. Él estaba hablando sobre Als je hebt geen goede werken, raíces. Si tú no tienes buenas raíces, wordt de boom omgehakt. entonces el árbol se tala, se corta. Zo God verwacht van ons dat wij zo goede werken doen. Entonces el Señor espera de nosotros que nosotros tengamos buenas raíces, Praise God, vruchtbaar en goede werken. que seamos fructíferos y que tengamos buenas raíces. Amén. Colossenzen hoofdstuk 1 vers 10 zegt dit ook. Colossenzen Colosenses, hoofdstuk 1 Colosenses 1, vers 10. verso 10. Colossenzen hoofdstuk 1 vers 10. Omdat gij moogt wandelen waardig den Heere tot alle behagelijkheid en alle goed werken, vruchtdragende en verwassende in de kennis van God. En wassende in de kennis van God. Para que andéis como es digno del Señor, agradándole en todo, llevando fruto en toda buena obra y creciendo en el conocimiento de Dios, In alle goede werken, vruchtdragende. fortalecidos con todo poder, conforme a la potencia de su gloria, para toda paciencia y So you're- longanimidad. Ja? Ja, In alle goede werken vruchtdragende. Dat staat er in Spaans? ja. Oh, deze was 10. Ja. Ja? Para que andéis como es digno del Señor, agradándole en todo, llevando fruto en toda buena obra y creciendo en el conocimiento de Dios. Zo wij moeten vruchtbaar in onze werken zijn. Así que tenemos que ser fructíferos en nuestra En die obra para andere el is Señor. vruchtbaar in evangelisatie. Y el tercer punto era ser fructífero en la evangelización. Wij moeten anderen kunnen bereiken met het evangelie. Nosotros debemos poder convencer a otros con con el evangelio. Weet je, ik heb voorganger zeggen, hij heeft wel dit gezegd, de voorganger heeft dit gezegd. Un pastor dijo esto, Omdat heel veel van mensen in de kerk heeft gezegd, broeder, tegen de voorganger, waarom heeft hij geen mensen naar de kerk gebracht? porque mucha gente le preguntó al pastor, ¿por qué tú no has traído gente a la iglesia? Het was net als zij hebben al die verantwoordelijkheid aan de voorganger gegeven. Es como si ellos le estuvieran dando toda la responsabilidad al pastor. Het is net als zij zeggen, het is jouw school dat de kerk leeg is. Es como si ellos dicen, es tu culpa si la iglesia está vacía. En de voorganger zei tegen hun, Y el pastor dijo hacia ellos, schaap baren schaap, niet de herder. Weet je wat ik bedoel? las ovejas eran ovejas, no el Señor. Je kreeg schapen van schapen, Oh, tú recibes ovejas de las ovejas. right? Amén. Je kreeg schapen van schapen. Sí, tú recibes ovejas de las ovejas, porque Komt las niet door de ovejas las herder. tienen, porque no vienen del pastor. Las De ovejas herder no. is there om over de schapen te wachten. El pastor está ahí para esperar a las ovejas. Praise Amén. God. Ik ben ook een schaap, Él también es una oveja, zo ik moet ook schapen produceren. así que él también tiene que producir ovejas. Maar het is mijn taak als herder om u te bewaken. Pero es su responsabilidad, es es lo que él tiene que hacer como pastor, producir ovejas, pero también
guiarlas, estar ahí para ellas. Hij wil ons allemaal vruchtbaar willen maken. Porque Él nos quiere hacer a todos fructíferos. Laten we kijken naar Matthäus hoofdstuk 13 Vamos a mirar a Mateos en vers 13. 23. Matthäus hoofdstuk 13. Mateo 13. 13? Ja. 13 vers 13. 23. Mateo 13, vers 23. Ja. 13 Mateo vers... 23. Ja. Praise God. Amen. Matthäus 13 vers 23 zegt, die nu in de goede aarde bezaaid is, deze diegene die het woord hoort en verstaat, die ook vrucht draagt en voortbrengt, die 100 en de andere 60 en die ander 30 fout. Mas el que fue sembrado en buena tierra, este es el que oye y entiende la palabra, y da fruto, y produce a 100, a 60 y a 30 por uno. Praise God. Hallelujah. Amen. Dit was the vergelijkenis of the sire. De vergelijkenis. Esta fue la parábola Sire. del sembrador. Ja, Amen. amen. En hij zegt, hij heeft al verteld, als de zaad groeit, de zaad dat is in de grond groeit, Y él dijo que si el fruto que es sembrado en la tierra crece, wanneer de zaad van het woord van God in u groeit, la semilla, perdón, cuando la semilla está sembrada en ti y crece, het zal vruchtbaar zijn. será fructífera. En je kunt Amén. wel anderen bereiken met het evangelie. Y entonces tú podrás ofrecerle eso, tú podrás convencer a otros con el evangelio. Praise God. Amen. It is God's doel in u om mensen te vertellen over Jezus Christus. El propósito de Dios en ti es que tú prediques el evangelio, es que tú les hables a las personas. Praise Amen. God. Praise God. Amen. Amen. Nou, wat gebeurt er als wij deze dingen niet hebben? Bueno, y entonces, ¿qué pasa si nosotros no tenemos estas cosas? Nou, vers 9 vertelt ons wat zal gebeuren. El capítulo 9 nos dice qué pasaría. Het eerste wat hij zegt is dat u zal geestelijk blind worden. Lo primero que él dice es que nosotros nos volveríamos ciegos espiritualmente. Wat denkt u aan als ik zeg dat iemand blind is? ¿Qué piensa usted si yo digo de alguien que es ciego? Nou, ik weet niet wat u denkt aan, maar ik zal je vertellen wat ik denk aan. No le voy a preguntar qué piensa, pero le voy a decir qué pienso yo. Wat ik deed is, ik deed mijn ogen dicht. Lo que pienso es en mis ojos cerrados En wat ik denk aan is iets dat pitdonker is. y en lo que pienso es algo que está Right. oscuro, está negro, Het is duisternis. es oscuridad. Ik geloof dat wanneer een persoon geestelijk blind is, Yo creo que cuando una persona está ciega espiritualmente, is vanwege de duisternis in hun leven. amén, es por las tinieblas en su vida. Blindheid heeft te maken met duisternis. La ceguera espiritual tiene que ver con las tinieblas en nuestra vida, con las tinieblas en la vida. Okay? Mhm. Praise God. Jezus zei in Johannes hoofdstuk 3, Jesús dijo en Juan 3, Johannes hoofdstuk 3, vers 19 en 20. verso 19 y 20. En dit is het oordeel dat het licht in de wereld gekomen is. En de mensen hebben de duisternis liever gehad dan het licht. Want hun werken waren boos. Vers 19? 3:19. Ja, Johannes, de evangelie van Johannes, hoofdstuk 3, vers 19. Okay. Okay. Y esta es la condenación, que la luz vino al mundo, y los hombres amaron más las tinieblas que la luz, porque sus obras eran malas. Want iegelijk die kwaad doet, haat het licht en komt tot het licht niet, omdat zijn werken niet bestraft worden. Porque todo aquel que hace lo malo aborrece la luz y no viene a la luz, para que sus obras no sean reprendidas. Aleluya. Amen. Wanneer u een duister leven, Porque cuando la gente vive en las tinieblas, word u geestelijk blind. tú te quedas ciego espiritualmente. Duisternis is veroorzaakt door een leven van zonde.
Una vida en tinieblas es ocasionada por una vida de pecado. De meer zonde, de meer duisternis. Cuanto más pecado hay, más tiniebla. De wereld nu is bedekt met duisternis. Ahora el mundo está sobreacogido, apoderado de tiniebla, Omdat zonde wordt meer en meerder. porque el pecado cada vez es más y más. Halleluja. Alles mag tegenwoordig. Todo es lo contrario. Nou, je moet dit begrijpen. Duisternis is veroorzaakt door de afwezigheid van licht. Ustedes tienen que entender esto. Las tinieblas son ocasionadas por la poca luz, por la falta de luz. Duisternis kan niet overheersen licht. Porque la oscuridad, las tinieblas no pueden sobreponerse a la luz. Als een licht in een kamer is, Si hay luz en una habitación, je kan de kamer niet donker genoeg krijgen om de licht uit te krijgen. no puedes tener la habitación suficientemente oscura como para que esté apagada, como para que esté oscura. De enige manier dat je kan wel het helemaal donker krijgen, De la única manera en que lo puedes conseguir totalmente oscuro, is dat de licht moet weggehaald van de kamer. es que la luz tiene que irse de la habitación. Amen. Praise God. Amén. Halleluja. Duisternis is veroorzaakt door de afwezigheid van licht. Las tinieblas es ocasionada por la ausencia de luz. De minder dat wij van God hebben, ¿De? de minder dat wij hebben van God, Cuanto menos tenemos de Dios, de meer duisternis dat in ons leven komt. cuanto más tinieblas vienen en nuestra vida. Door niet te groeien geestelijk maakt het de deur open om Amén. meer duisternis binnen te komen. Amén. Como no crecemos espiritualmente, dejamos la puerta abierta para las tinieblas. Praise God. Amén. Als je groeit, dan komt er meer licht in. Porque si tú creces, viene más luz. En licht drijft de duisternis weg. Amén. Y la luz empuja la oscuridad hacia afuera. Door meer La licht in derrota. ons leven toe te laten, Cuanto más duisternis, door meer licht in ons leven toe te laten, cada vez que dejamos más, que entre más la luz en nuestra vida, en Jezus is de licht der wereld. y el Señor es la luz del mundo, De aleluya. Bijbel zegt dat het woord van God is een licht voor ons. Amén. La Biblia dice que la palabra de Dios es la luz de nosotros, Wanneer dit licht komt in ons leven, Porque wordt de duisternis uitgedreven. porque esta luz viene en nuestra vida de manera si nosotros, de manera que la luz se lleva toda esa oscuridad, las Zie je, de tinieblas. reden dat mensen wil in de duisternis blijven, Así que la razón por la que la gente quiere seguir estando en las tinieblas, zolang het donker is, kan je niet zien wat ik verkeerd doe. porque mientras esté oscuro y esté todo negro, yo no puedo ver lo que estoy haciendo malo. Als ik sta in een donker room en ik doe iets verkeerd, Y si estoy en una habitación oscura y hago algo malo, kan je niet zien wat ik deed verkeerd. no puedo ver lo que yo hice malo. Maar als iemand brengt licht in dat kamer, Pero si alguien trae luz en la habitación, dan dat bestraft mij voor wat ik ben aan het doen. entonces si ven lo que yo estoy haciendo, me reprenderán. Het wordt geopenbaard wat ik ben aan het doen. Entonces se revela lo que yo estoy haciendo. En daarom mensen houden niet van de licht. Y por eso las personas no aman mucho la luz. Amén. Omdat wanneer de licht van Jezus Christus in hun leven komt, Aleluya. Porque cuando viene la luz de Jesucristo en sus vidas, het openbaart wat hij verkeerd doet. entonces eso revela lo que ellos hacen más. En Aleluya. het veroorzaakt dat je moet bekeren Esto ocasiona que tú te tienes que arrepentir. Amén. of God niet accepteren. O no aceptar a Dios. Praise Amen. God. Halleluja. Een beslissing komt in je leven. Y porque una decisión llega a tu vida. Nou, de Amén. volgende ding heeft ook te maken met ons uitzicht. La próxima cosa también tiene que ver con nuestra visión de las cosas. De mogelijkheid om te zien. La oportunidad, la posibilidad de nosotros ver. In vers 9, hij praat over dat mensen kunnen niet van verre zien. En el verso 9 dice, habla sobre las personas que tienen la vista muy corta.
als je niet van verder kunnen zien, que si tú no puedes ver más allá, dat betekent dat je kan alleen dingen van dichtbij zien. entonces eso significa que tú solo puedes ver cosas de cerca. Praise God. Ik ben dichtbijziende. Él es alguien que ve de cerca. Ik kan alleen dingen goed dichtbij zien. Él solo puede ver cosas de cerca, Praise God. cosas bien de cerca. Hallelujah. And praise God. Amén. Even kijken. Hallelujah. Prijs God. I lost where I was at. Praise God. Amen. Okay. Wat betekent dit om eigenlijk alles te zien van dichtbij? ¿Qué significa que nosotros ver las cosas de cerca? Het betekent dat je leeft in het moment. Amén. Eso significa que tú vives en el momento. Praise God. Amen. Als God u niet nu helpt Porque si el Señor no te ayuda ahora en je kunt niet wachten, y no puedes esperar, then you leeft in het moment. entonces es que tú vives en el momento. Praise God. You Amen. have eigenlijk what you have is geen hope. Porque en realidad lo que tú tienes es que no tienes esperanza. You have hope nodig om langer te wachten op God. Tú necesitas esperanza para poder esperar todo el tiempo que sea en Dios. Praise God. When you kan niet ver zien, Cuando tú no puedes ver más allá, dan wil je dat God alles meteen doet. tú quieres entonces que Dios lo haga todo ahora, Je moet ya. meteen een baan hebben, Tengo que tener ya mismo un meteen een trabajo, auto hebben. tengo que tener ya mismo un Alles moet auto, meteen zijn. todo tiene que ser ya. Praise God. Amen. Kijk eens Romeinen hoofdstuk 8. Romeinen hoofdstuk 8 Vamos zegt. a ver lo que dice Romanos capítulo 8, Romeinen hoofdstuk 8 vers 24 en 25. capítulo 24 y 25. Amén. Romeinen 8 vers 24 en 25 zegt, want wij zijn in hoop zalig geworden. De hoop nu die gezien wordt, is geen hoop. Want hetgeen iemand ziet, wat zal hij het ook hopen? Amén. Porque en esperanza fuimos salvos, pero la esperanza que se ve no es esperanza, porque lo que alguno ve, ¿a qué esperarlo? Dus als je ziet het, dan waarom moet je voor het hopen? Porque si tú lo ves, ¿para qué tienes que esperarlo? Maar in vers 25, maar indien wij hopen, hetgeen wij niet zien, zo verwachten wij het met leedzaamheid. Pero si esperamos lo que no vemos con paciencia, lo aguardamos. Praise God. Amen. Je moet wachten met leedzaamheid. Tenemos que esperar con paciencia. En de enige manier dat te doen, moet je wel hoop in je hart hebben. Amén. Y la única manera de poder hacer eso es que debemos tener esperanza en nuestro corazón. Zo mensen die hun hoop hebben verloren. Así que las personas que han perdido su esperanza, Als je je hoop hebben verloren, si tú has perdido zijn, tu esperanza, die sorry. zijn niet verziende. Si tú has perdido tu esperanza, no puedes ver más allá, no ves más allá. Amen. Nou, de laatste dat Petrus overspreekt, Lo último que hablaba Pedro is dat hij zei dat zij de reiniging van hun vorige zonde zijn vergeten. ah, Hij heeft gezegd dat zij de reiniging van hun vorige zonde zijn vergeten. Dat is in vers 9. ya. Él decía que ellos habían olvidado que Dios perdonó sus pecados, el perdón de sus pecados. Amén. Zij zijn vergeten wat Jezus voor hun hebben gedaan. Amén. Que ellos habían olvidado lo que Jesús había hecho para ellos. Je zal denken, hoe is dat mogelijk? Y entonces tú piensas, ¿cómo es eso posible? Hoe kunnen mensen vergeten wat God voor hun heeft gedaan? ¿Cómo podemos olvidar lo que Dios ha hecho por nosotros? Nou, veel mensen denken, het komt door problemen. Muchas personas piensan que esto viene por los problemas, Maar de reden de meeste mensen zijn in de kerk is vanwege problemen. pero la mayor razón de que de que hayan personas en la iglesia es porque ellos tienen problemas, They komt naar de kerk en they hoop God zal hun helpen om hun probleem op te lossen. porque ellos vienen a la iglesia y ellos esperan que Dios les ayude a solucionar sus problemas. Zo is niet problemen. Así que no es por los problemas. Problemen veroorzaakt dat je roept tot God.
Los problemas ocasionan que tú clames a Dios en niet dat je hem vergeet. y no de que te olvides de Él. Praise God. Laten we kijken naar Deuteronomium. Vamos a mirar a Deuteronomio, Deuteronomium hoofdstuk 6, Deuteronomio capítulo 6, vers 10 tot en met 12. 10 al 12. En dit vertelt ons waarom mensen God vergeet. Deuteronomio hoofdstuk. Ja, hoofdstuk 6, vers 10 tot en met 12. Ok, Deuteronomio 10 del 10 al 12. Als het dan zal geschieden zijn dat de Heere uw God u zal hebben ingebracht in dat land dat hij uw vaderen Abraham, Isaac en Jacob gezworen heeft, u te zullen geven groot en grote goede steden die gij niet gebouwd hebt. Deuteronomium hoofdstuk 6. Ja? 10 tot 12, ja. Cuando Jehová tu Dios te haya introducido en la tierra que juró a tus padres Abraham, Isaac y Jacob, que te daría en ciudades grandes y buenas, tú no edificaste, que tú no edificaste. Hij heeft de grote steden aan hem gegeven. Él nos ha dado grandes estados Hij zegt, je hebt niks gebouwd hier. y tú no has edificado nada aquí. Ik woon in een huis dat ik heb niet gebouwd. Yo vivo en una casa que yo no he construido. Praise God. Ik denk de meeste van ons wonen in een huis waar we hebben niet gebouwd. Y la mayoría de nosotros vivimos en una casa que no hemos construido. Vers 11. En huizen vol van alle goeds die gij niet gevoeld hebt. En uitgehouden bornputten die gij niet uitgehouden hebt. Wijngaarden en olijfgaarden die gij niet geplant hebt. En gij gegeten hebt en verzadigd zijt. Y cosas llenas de todo bien que tú no llenaste, y cisternas cavadas que tú no cavaste, viñas y olivares que no planeaste, y luego que comas y te sacies. Mijn huis is vol van goede dingen. Mi casa está llena de cosas buenas, En het is van de Heer gekregen. y eso lo he recibido del Señor. Mensen gaan zeggen, ja, maar je hebt wel voor het betaald. Y la gente puede decir, sí, pero tú has pagado por eso. Maar God heeft mij dat salaris gegeven. Amén. Pero Dios me ha dado ese salario, So, it is van God, praise God. así que eso es de Dios. So, Amén. alles wat ik heb is van God. Así que todo lo que tengo es de Dios. De Amén. Bijbel praat hier over wijngaarden en olijfgaarden. Dios habla aquí sobre Wijngaarden en olijfgaarden hier in vers 11. él habla de cosas de viñas y olivares. Mensen verdienden aan deze dingen in die tijd. Y las personas ganaban de estas cosas en este tiempo. Mijn werk heb ik wel gekregen van de Heer. Mi trabajo lo he recibido del Señor. Praise God. Ik geef God de glory daarvoor. Y entonces le doy la gloria al Señor por eso. Hallelujah. Amén. Praise God. Then het staat hier in vers 12. Zo verwacht u dat gij de Heere niet vergeet, die u uit Egypteland, uit het diensthuis heeft uitgevoerd. El verso 12 dice, cuídate de no olvidarte de Jehová, que te sacó de la tierra de Egipto, de casa de servidumbre. Amén. De reden dat wij God zullen vergeten is, La razón por la que nosotros nos olvidaremos de Dios, omdat onze leven worden te vol met dingen van deze wereld. porque nuestra vida se queda llenísima de cosas de este mundo. En er wordt geen ruimte over voor onze God. Y entonces ya no queda ningún espacio libre para nuestro Señor. Ik blijf het zeggen. Y yo sigo diciendo, Het is iets dat mensen dit is een van mijn favoriete gezegden. y yo sigo diciendo, y esto es uno de mis dichos favoritos, Pas op dat uw zegening wordt geen vloek. ten cuidado que tu bendición no se vuelva maldición. Dat u Amén. wordt zo gezegend Que tú te vuelvas tan bendecido, dat je vergeet God amén, que tú te olvides de Dios en je komt niet terug naar de kerk. y que no vuelvas más a la iglesia. Ik zie meer mensen naar de kerk komen met problemen Yo veo más personas venir a la iglesia con problemas en weggaan wanneer zij zijn gezegend. y irse cuando ya están bendecidas. Amén. They vergeet God.
Ellos olvidan a Dios. They have geen meer tijd voor God. Ya no tienen más tiempo para Dios. Omdat God heeft hun zo rijkelijk gezegend. Porque el Señor los ha bendecido tanto. En in plaats dat zegening wordt een groot zegening voor hun, Y en lugar de que esta bendición se vuelve una gran bendición para ellos, wordt het een vloek. se vuelve una maldición. Praise God. Amén. Als u bent zo gezegend dat u geen tijd voor God heeft Si tú te vuelves tan bendecido que ya no tienes más tiempo para Dios en u God vergeet, y olvidas a Dios, dan bent u te gezegend. entonces estás demasiado bendecido. Praise God. Amen. En de laatste ding ik wil over spreken, Y por última cosa queremos hablar sobre, en het is ook een heel belangrijke punt, y es un punto muy importante, waarom u deze dingen moet aan uw geloof toevoegen. ¿por qué tenemos que añadir estas cosas a nuestra fe? Het is gevonden in vers 10. Y esto lo encontramos en el verso 10. Peter zegt dat als deze dingen zal in u zijn, ik zeg het in mijn woorden. Él lo dice en sus palabras. Pedro dice que si estas cosas están en ti, Als al deze dingen zal in u zijn, si estas cosas están en ti, zal u nimmer meer struikelen. ya no te balancearás más, no te caerás más. Dat is heel belangrijk. Es muy importante esto. Nimmer meer struikelen. No volverás a caer, no caeréis jamás. What is het probleem dat meeste christenen hebben? ¿Cuál es el problema que la mayoría de los cristianos tienen? Struikelen. Que se caen. Ze zijn bezig om voor God te leven. Estamos tan ocupados por vivir para Dios Hun wandel met God gaat goed. y nuestro camino con Dios va bien En op een gegeven moment Y je en- struikelt. y de repente nos caemos. En wat gebeurt er wanneer je struikelt? ¿Y qué pasa cuando te caes? U verliest je balans. Que perdemos nuestro equilibrio. Wanneer je loopt, als je loopt omdat je bent in balans. Cuando tú caminas es porque tú estás en balance, en equilibrio. Als een klein kind moet eerst leren zijn lichaam in balans te krijgen. Y cuando un niño pequeño empieza a aprender a tener su cuerpo en equilibrio, En nadat hij wel zijn balans gevonden, entonces cuando ya tiene su equilibrio, kan hij wel zijn eerste stappen nemen. entonces puede empezar a caminar. Maar de mogelijkheid om te lopen is afhankelijk van uw balans. Pero la oportunidad de tu poder caminar está ligada a tu balance, a tu equilibrio. Wat gebeurt er als je vanaf het draaimolen komt? Waar je draait en draait en draait. Weet je, ¿Qué pasa si tú empiezas a dar vueltas, Als ik zal hier staan en 10 keer omdraaien, Si yo me paro aquí, yo empiezo a dar 10 veces vueltas, ik verlies mijn balans. entonces yo pierdo mi equilibrio En ik zal vallen. y yo me caigo. Wat Petrus probeert tegen ons te zeggen Porque lo que Pedro trataba de decirnos is om een goed geestelijk gebalanceerd leven te hebben. es de tener una vida bien balanceada, con un buen equilibrio. Moet u deze dingen toevoegen aan uw geloof. Para poder tener esta clase de vida debemos añadir estas cosas a nuestra vida espiritual, a De nuestra fe. reden dat u uit balans bent in uw geestelijk leven, La razón por la que tú pierdes el equilibrio en tu vida espiritual is omdat u struikelt in uw wandel met God. es porque tú te caes en tu caminar con Dios. Iets heeft veroorzaakt dat je hebt al gestruikeld. Algo ocasionó que tú te cayeras. Het doel van deze Bijbelstudie is balans in uw leven te brengen. El propósito de este estudio bíblico es traer equilibrio a tu vida. En om dat te doen gaan wij deze 7 onderwerpen studeren. Y para poder hacer esto vamos a estudiar estos 7 temas En leren wat zij voor ons moet betekenen. y aprender lo que esto debe significar para nosotros. Praise God. Amén. Dit zijn meer dan woorden in uw Bijbel. Er zijn meer dan gewoon woorden in je Bijbel. Esto es más que simples palabras en nuestra Biblia. Ik weet dat veel mensen lezen deze vers en they zien, oh, deugd en kennis. En het zijn alleen woorden.
Yo sé que mucha gente lee estos versos en sus Biblias y dice, bueno, conocimiento, virtud, estos son solo palabras. Maar dit is iets dat moet echt toegevoegd aan ons geloof. Pero esto es algo que realmente debe ser añadido a nuestra fe. En in de komende weken zullen wij over deze 7 onderwerpen leren. Y en las próximas semanas seguiremos hablando sobre esto, aprendiendo sobre esto. Praise God. Amen. Gloria Laat a ons Dios. eindigen met een woord van gebed. Vamos a terminar con una oración. Amen. Praise Amen. God. Halleluja. Heer Jezus, ik dank u en prijs u voor deze Bijbelstudie. Ik bid in de naam van de Heer Jezus dat iedereen dat dit Bijbelstudie zal horen, het zal hen bemoedigen. Help ons, Heer, halleluja, om aan ons geloof toe te voegen, halleluja. Heer, laat ons niet alleen geloof hebben, halleluja. De duivels hebben geloof en sidderen, halleluja. Ik wil meer geloof hebben dan een duivel, halleluja. Ik wil dat mijn geloof groeit, halleluja. Halleluja. Help mij om dingen toe te voegen aan mijn geloof. Ik dank u en prijs voor iedereen dat is wel deze Bijbelstudie gehoord. Dank u voor mijn vertaler, dat heeft mij geholpen. Ik dank u en prijs u in Jezus' naam. Amen. Halleluja. Amen. Thank you very much. Amen.